Lieve mensen, welkom bij weer eindelijk een nieuwe aflevering van een plaat voordat je slapen gaat. Ja, we hebben er even moeten wachten en toen wij vandaag wintertijd was begonnen, dacht ik, dit is het moment om jullie weer iedere weekend te verblijden met een plaatje lekker op zondagavond. En de komende platen, dat zullen allemaal gekleurde platen zijn. We weten, vinyl is meestal zwart, maar tegenwoordig komt vinyl in allerlei verschillende kleuren. En ik dacht, laten we dat nou eens even lekker iedere keer een ander kleurtje erbij pakken. Nou, waar gaan we dan mee beginnen? We gaan beginnen met deze schitterende, eigenlijk is er weer geen kleur, transparante plaat. Je kunt er gewoon doorheen kijken van St. Vincent. Het album Daddy's Home komt vorig jaar uit. Een schitterend album. Ik kende St. Vincent tot dit album niet. Toevallig kwam ik er ergens op. En het is een heerlijke plaat om naar te luisteren. Nou, ze heeft die plaat vorig jaar gemaakt. En een beetje ter ere naar haar vader. Haar vader was nogal een boef. Die heeft 10 jaar lang in de cel gezeten. Vanwege fraude, omgaan met geld en stiekem wat achter de hand houden. Ja, en al die ervaringen die ze heeft opgedaan in haar jeugd, al die dingen die ze heeft meegemaakt. Ja, daar heeft ze dus een plaat van gemaakt. Nou, schitterende plaat. Het eerste nummer is ook meteen weer een heel lekker nummer. Pay your way in pain. Het kostte me even wat, maar dan heb je ook wat. En daar, ik zou zeggen, daar gaan we gewoon lekker naar luisteren. Veel plezier! Shelves were all empty, so I went to the bank to check my checking. The man looked at my face, said we don't have a record. Oh no, you thought we had forgotten. The show is only getting started. The road is feeling like a pothole. Sit down, stand up, head down, hands up, and pay your way in. To the park just to watch the little children. The mothers saw my heels and they said I wasn't welcome, so I went back home. I was feeling kinda queasy, but all the locks were changed. My baby wouldn't see me. Oh no, you put your finger on it. The stove is only getting hotter. The sun is got to melt and stand up. Sit down, hands up, break down. Ja, heerlijk toch. Het is een lekker plaatje om de nieuwe komende reeks van video's mee te starten. St. Vincent, Daddy's Home.
Haar albums daarvoor zijn veel meer electro-funk muziek. Dit gaat meer richting de gospel soul, ook wel met electropop erin, op haar eigen stijl. Maar ik vind het gewoon, dus een van de betere platen die vorig jaar is uitgekomen. Nou, rest me eigenlijk nog maar één ding te zeggen. En dat is keep safe, keep healthy. Wel te rusten.